Lisette Hiemstra uit de Harkema zult together met haar dochter Lisanne de 4 mijl van Greens rennen. Ze is al druk aan het trainen, want het liefst wil ze ekstek en draven. Boer Famke Fabienne wie een inspiratie voor haar om ek mee te doen en de uitdaging aan te gaan. Jammer genoeg is bij mij constateerd vorig jaar dat ik ongeneeslijk ziek ben. Ik heb uitzaaiings op meerdere plekken in mijn lichaam. En eigenlijk wil ik hem rennen om mijn doel te behalen om fit te blijven. Mijn mening is, wanneer dat ik fit ben, dan ben ik hier langer op deze wereld. En dat is toch echt wel mijn grootste doel. Wanneer je bericht krijgt dat je ongeneeslijk ziek bent, dan denken de meeste mensen van, oh, die had nog maar een PM-janne. En dat accepteer ik gewoon niet. Ik wil hier nog minimaal een hele proteïne op deze wereld omrennen. Lisette rent de 4 mijl net alleen voor haarzelf, maar ook voor een goed doel. De stichting Vrienden van Nijsmellingen. Een stichting die ze een warm hart draagt. Ik ga 3 weken achter elkaar daar in het ziekenhuis liggen en dan krijg je eten, je krijgt drinken, de karre komt geregeld deel, mij wat lekkers, weekends een blokje cheese extra. Maar ik mijn ben haar een nacht bij mij sliepen mochten daar en die kregen kroketjes, die kregen lekkers, die kregen van alles. Ik had daar een keer in het bad kent, gewoon de televisie, dat je daar niet meer extra van betalen hoeven. Al die lietse dingetjes maakt je het gewoon dat je gewoon plezieriger in het ziekenhuis lezen. En het is nooit fijn om daar te lezen. Maar toch die lietse dingetjes wordt het wel wat aangenamer. Lisette had bewust gekozen voor een fysieke heelpad dat mensen doneren kennen. En net voor een crowdfunding. Ik ga nu sinds een dikke weken de donatiepot staan bij ons in de winkel. Omdat ik gewoon enorm volle positieve energie krijg van het feit dat de mensen de moeite nemen om centen bij mij te brengen in de pot te doen. Dat je gewoon zo ontzettend volle, dat je zorgt dat de mensen mij leven. En dat is ook de reden dat ik het doen wil. Ik wil gewoon onder de mensen zien laten van niks krijgt me stuk. Ik wil gewoon zien laten dat ik er ben en dat het goed met me gaat. Goed natuurlijk tussen aanhalingstekens, want het is gewoon heel erg zwaar. Ik moet heel bot werken om fit te blijven en om mijn dagelijkse dingen te doen. Maar dat je gewoon zo goed dat mensen mij leven. En elke euro in de pot is erin. En daar ben ik gewoon zo ontiegelijk blij mee. Ik heb mezelf net een doel opleiden van ik wil hun graag zo volle jaar. Nee, ik heb mezelf een doel opleiden om die 4 mijl te rennen. En alles wat ik oprennen kan, wil ik heel graag schenken aan de Vrienden van Nijsmellingen. En ik hoop dat dat een heel groot bedrag wordt.